Hey Rio'ers, welkom bij een nieuwe Rio tutorial. Ho, stop voordat we verder gaan. Like deze video, abonneer je op ons kanaal. Daar zou je ons heel blij mee maken, of niet Diego? Zeker waar. De techniek die we vandaag gaan doen, de verwerging der verwergingen. De choke der chokes, de rear naked choke, oftewel de mataleão. Benieuwd hoe dat eruit ziet? Checken. Oké, we gaan dus naar de choke der chokes, de mataleão, oftewel de rear naked choke. En voor de kindje, de bek van de leeuw. Dus kijk je samen met papa en mama, kan je deze ook zeker even oefenen. Maar let goed op, we gaan hem gewoon, de basis gaan we uitleggen. In bepaalde andere setups heb je natuurlijk ook, maar nu even, hoe werkt de rear naked choke? Diego, mag je even op je billen gaan zitten? Gezicht naar de mensen toe. Oké, ik ga achter Diego zitten hier. Boom. En ik heb de hooks hierin. Ik ga niet mijn benen kruisen, maar ik zet eigenlijk hier mijn voeten tegen elkaar. Aan de zijkant. En ik knijp met mijn knieën naartoe. En daarnaast heb ik ook nog de seatbelt grip. En dat is één arm over de schouder hier. Boom. En één hand gaat hier overheen. Kan ook via de andere zijde. Eén over de schouder. Boom hier. Oké. Wat we nu gaan doen. Even de basis. Vaak als we hier zijn, willen ze de grip gaan verwijderen. Ja, dus wat er nu gebeurd is, Diego weet dat hij hier niet fijn zit. Hij gaat mijn hand weg proberen te duwen. Boom. En op het moment dat dat gebeurt, is deze hier dus vrij. Dan kan ik hier mooi onderdoor vastpakken. En pak ik hier, kom maar eens even kijken, pak ik hier de schouder vast. Als ik namelijk niks heb en Diego zou nu deze hand loslaten en deze arm gaan aanvallen om te verdedigen, boom, ben ik zo weg. Maar pak ik hier de schouder vast en hij gaat nu omlaag. En met allebei de handen, boom, heb ik goede grip. Ja, oké. Nu veel weten dat de hand op de bicep moet en dat deze erachter moet. En hoe, daar komen we zo meteen nog even op terug, maar dat die erachter moet. Maar vaak als ik hier ben en ik zou dit gaan doen, kan hij nu ook deze arm gaan verdedigen, waardoor het niet meer lukt. Dus dat wil ik niet. Op het moment dat ik hier de hand op de schouder heb, wat ik doe, is ik ga eigenlijk met mijn hand over mijn eigen hand heen, hier. Dus kom maar eens even hier zo zitten. Boom, hier ga ik overheen. En je ziet, nu komt deze hand al meteen op mijn bicep. En het is de bedoeling dat ik de achterkant van mijn hand tegen zijn hoofd hier aan heb. Boom hier. Dus niet op deze manier. Want als ik hem hier vast heb en hij zou hem nu gaan verdedigen, trekt hij hem heel makkelijk over zijn hoofd. Zeker mensen zonder haren. Hè, die hebben heel veel een bezweet hoofd. Trek hem heel makkelijk af. Maar hier, probeer nu eens. Lukt niet. Dus altijd de achterkant van de hand tegen het hoofd. Oké, nu heb ik hem hier. En nu ga ik niet meteen een krachtexplosie doen. Maar het enige wat ik nu doe, is ik ga de ellebogen naar elkaar toe brengen. Dat gaan jullie nu zien. En ik ga rustig mijn schouders optrekken. En ik heb hier een rear naked choke. Toch? Ja, zeker. Oké, dus let goed op. Seatbelt grip. Boom. Hij gaat de hand aanvallen. Hij wil los. Boom. Onderdoor. Pak vast. Check even of hij goed vast zit. Juist. Nu. Langs glijden. Hebbes. Ellebogen naar elkaar toe. En schouders ophalen. En ik heb een choke. En zoals je ziet, het kost me niet veel kracht. Ik zou er nog een heel verhaal mee kunnen. Dus het is geen krachtexplosie. Maar ik ga echt langzaam als een, hoe noem je dat? Als een pers. Ga ik de choke aanzetten. Even zonder uitleg. Boom. Vast. En dat is weer een naked choke. En ja, eigenlijk de perfecte choke als je no-gi vecht of in MMA, want je hebt natuurlijk geen pakverwerking en deze is ja, super tof, super mooi en ik denk dat ik ook wel zeg mijn favoriete choke. Voor jou ook? Of, Ja, ik denk het wel. Okay. Staat wel aan het rijtje. Staat wel aan het rijtje. Ja, mooi. Dat was de Rio tutorial mensen. Heb je nog vragen? Laat ze achter in de comments. Vergeet je niet deze video te liken en te abonneren op ons kanaal toch Diego? Zeker. Zeker doen. En dat was de rear naked choke. Rechtop. En hoes.